even kan douchen en zo. Ja, gaan we ook. Ik ga nu de slaapkamer in. Oh ja, ligt beneden. Oké, begin jij maar. Wakker worden, dit is de fanfare, dit is de fanfare. Gerard Ekdom, wakker worden. I love you. Oh, thank you, baby. Oh, die was laat, hè? Even een goeiemorgen. Goeiemorgen. Ja, alsof je een checkie op hem net. Ja. Toch, je hebt een beetje geslapen, want je hebt als het goed is best een nachtje gehad, toch? Ja. Enorm goed geslapen, zeg. Ik zie het aan je. Nee, ik was kapot, ik moest even een goede nacht pakken. Kut, Michiel, sorry. Nee, joh, ben gek. Hoort erbij, hè? Oké, we gaan... Ik ben toch wakker? Ja, bent wakker. Oké, wat ga ik nou fluisteren? Hij lag hier al de hele tijd wakker. Nee. Oh, wanneer komen ze nou? Ja! Yeah. Fuck voor jullie hoor, deed hij dit ook. Oh, ja. Geer, je hebt de tijd, zowaar. Het is nog voor 9:30. Oh, relaxed, even douchen. Zo ben ik ook. Een washandje erover? Een poeserwasje, of hoe noemen ze het ook alweer? Nou, ik wil het ook niet weten. Oké, nou, die is wakker, ze zijn wakker. Nou goed. Tot zover de bijdrage vanaf de slaapkamer. Tot zover ook een beetje deze wat wanstaltige muziek. En zullen we het gelijk doen, Gers? Ja, we zijn nu toch lekker in vorm. Ja. Tenminste, ja, ik check het eventjes met de markt. Jongens, willen we een optreden van Gers of niet? Nee, dat dacht ik namelijk ook. Eens even kijken. Oh ja. Moet jij natuurlijk de microfoon geven. Je gaat er eentje doen. Yes, yes. Die is aangevraagd door Lianne. Lianne Huiting, de keizer uit Deventer. Voor onze vrienden Harold en Saskia, die maandag hun 2 kinderen uit Congo hebben gekregen. En Saskia is vandaag ook nog jarig. Fijn dat die kinderen in een warm nest terechtkomen. Iemand die praat uit Haren. Oh god, rellen al daar. En Mirjam de Groot, omdat hij gewoon zo goed is, omdat hij blijft slapen. En Sander, die van 10 jaar, die heeft ook zijn spaarpot omgekeerd. Nou ja, kortom, heel vaak is dit nummer aangevraagd. Eerst zal ik even op play drukken, anders. Oh ja, shit, ja. Ik weet je wachtwoord niet, Gerard. Oh. Mijn wachtwoord? Oh. Ja. We zitten even hier met computers en zo. Oh, ja. Maar het gaat gebeuren, hoor. Het wordt nu spannend. We hebben het namelijk over, dat had ik helemaal niet gezegd. Dat leuke liedje van Doe Maar. Oorspronkelijk natuurlijk van Tim Immers. Nee, van Doe Maar. Oh, meen je dat? Gaat die dag nog tien keer zeggen? Ik had... Mooi. Oh. Hé, maak die een grapje? Ja, sorry. Hè? Oké. Okay. Geintje natuurlijk. Hier is Gers, live. Nou is Henny vriend er niet bij, maar... Jij was vriendje bij mij. Yeah. Want ik ben liever dan mij. Jij was vriendje bij mij. Ik hoor jullie niet, hoor. Want ik ben liever dan mij. Ik heb mijn handen op je hips. Ben aan het staren naar je tits. Je voelt mij, ik voel jou. Met jou wil ik wel kids. Hang hier met mij, bandieten. Wil jou het liefste wiepen. Jij bent mijn Caries van Houten. Zij is niet eens mijn type. Zij is niet eens mijn type. Maar wees nou niet zo naïef. Ik pas zoveel beter bij jou. Want ik ben toch veel liever dan lief. En oké, ik heb mijn streken. Jij mag alles van me weten. Maar als je hart niet met me wilt delen, zal ik hem wel van je moeten stelen. Iets harder. Want ik ben liever dan mij. Yeah. Jij past beter bij mij. Lekker. Want ik ben liever dan mij. En ook al ben ik liever dan lief, of zoeter dan zoet. Ik kan er niets aan doen, ik blijf voor altijd een boef. Liever dan lief, of zoeter dan zoet. Ik kan er niets aan doen, ik blijf voor altijd een boef. En ik ben vaak omringd door chicks. Loop op de nieuwste kicks. Heb de allerlauwste outfits en de allernieuwste hits. Maar mijn liefde die is puur. Voor jou is die niet duur en authentiek. Als ik ben heb ik die op mijn hart geborduurd. Het levensmotto is YOLO. Instagram vol foto's. Jij komt voor in al mijn dromen. In een wit zwarte kimono. Vandaag ben ik jouw Thijs Reumer. Oké, misschien is hij knap. Maar ik ben stoerder en ik kan rappen. En ik kom net fresh van de kapper. Zij was beter bij. Yeah. Want ik ben liever dan mij. Jij past beter bij mij.
Want ik ben liever dan mij. En ook al ben ik liever dan lief, of zoeter dan zoet. Ik kan er niets aan doen, ik blijf voor altijd een boef. Liever dan lief, of zoeter dan zoet. Ik kan er niets aan doen, ik blijf voor altijd een boef. Yeah. Ah, lekker hoor, Gers Pardoe. Ah, top Gers. Echt, nou ja, en niet alleen vanwege dit optreden, maar gewoon vanwege je aanwezigheid hier. Ik, nou ja, echt. Ja, zei ik net al, echt zwaar respect voor jullie drie, want dit is één nachtje vind ik al best wel heftig of zo, weet je wel. Ja. Maar dit is wel echt tof, man. Maar gelukkig ook dankzij die mensen buiten heb ik het ook nog naar mijn zin gehad. Ja. En dankzij jullie. Oké dan. Kijk, zo horen we dat graag. Gers, wat ga je doen met de kerst? Ik ga met de kerst kijken ertussenuit. En ik zeg niet waar naartoe. Nee, ik denk naar Rome of Parijs, denk ik. Misschien wel. Thanks, man, dat je hier was. Ja, zeker.